vet voor u klaar. Rob was fors van 2013 tot 2018. Rob, dat was prins in 2019. En in een zaal, café of wat men meert, met een monsterhit zetten ze alles op de kop. Münsterland, zit je er klaar voor? Zit je er klaar voor dansmachine? Hier is voor u van Lieshout en Arts. Vastelovens vrienden en vriendinnen. Ze zaten een uur geleden nog in die jacuzzi in een goede handel met Alt-Iser koper en telefoons te regelen. Daarna rechtstreeks met een Mercedes E-Turbo diesel hierheen gekomen. Ze wooien niet gaan. Ze blieven niet lang. Ze zien ook zo wel weg. Maar oké. Ze zien speciaal voor jullie toch gekomen. Geef ze een weer een applaus van zo'n 37 graden. Hier zien vanuit de Balkan aan de Maas. Van Lieshout en Arts. Vrijdagavond, alles ram kapot, de bier is leeg. De ganse werk werd burgerjakken. Geen pub, dat is wat ik zeg. Voel de borsttest nou echt trillen. Wat liefde ging, hij staat al koud. Nou voor u dan, maar echt heel even. Weinig zin, ik ben oud. Ik word niet gaan, ik blijf niet lang. Ben zo al weg, oké. Nog hier dan. Het ging van braaf naar Bergen, naar Brokken. Ik liep gek, als koekoek me schokken. Het ging van lief naar lachen, naar lallen. Dus met z'n vier, bij de helft met z'n allen. Boom! Boom! Van de weg, lijnbasjurk. Hoera! 5 keer rellen, daarna al de muk. Ik moest erin, dat zei die vrouw dus. Wat een glorie, vet geluk. Bij je wel toch, viel het niet tegen. Worsten, kiers en nog meer bier. Het is mij nog de kop gestegen. Met de wat, ik blief hier. Ik word niet gaan.